Vandaag laat ik jullie in een filmpje mijn 5 favoriete highlighters zien. Highlighters zijn bij mij niet weg te denken uit mijn make-up stash. En mijn dagelijkse make-up routine. Ik vind het altijd net iets extra's geven aan een look. Een mooi glansje. Kan ook heel subtiel, hoeft niet altijd heel opvallend. Ik heb er best wel veel en ik laat er 5 zien die ik gewoon heel vaak met heel veel liefde gebruik. Ik begin met de eerste en misschien wel de meest bekende. Ik denk dat de meeste van jullie wel kennen. Dat is de NARS Albatross Highlighter. Deze is zo mooi en geeft zo'n mooi gouden glansje. Hij is gewoon prachtig, een echte beauty. Als ik deze draag, dan vragen mensen altijd wat heb je op je gezicht. Geeft zo'n mooie glow. Hij is gewoon prachtig. Je ziet dat ik al de pen heb geraakt. Ik heb hem nu een aantal jaar en als je hem zo in doos ziet, denk je nou, het is gewoon een wit poedertje. Maar niets is minder waar. Hij is gewoon geweldig. Ik weet niet of het heel goed overkomt op camera, maar hier zie je hem en hij geeft gewoon een prachtige glow. Ik ben al een aantal jaar zwaar verliefd op deze van NARS en ja, mocht je nog twijfelen om hem te willen kopen, weet dat veel mensen dat doen vanwege de prijs, maar hij is absoluut waard. Trouwens, mochten jullie denken dat ik naakt voor de camera zit, in ieder geval, ik kijk in het schermpje en het lijkt misschien zo, het is absoluut niet zo. Het is warm nu ik dit film en ik heb wel gewoon een jurk aan, maar ik zie dat het niet helemaal in beeld is. Dus vandaar, dan ga ik naar de volgende highlighter, ook weer een echte beauty, deze van Dior, de Dior Skin Nude Transat Edition. Dit is ook een highlighter met een gouden gloed. Over het algemeen staan highlighters met een gouden glans, staan mij gewoon veel mooier dan met een zilveren glans. Dat maakt me heel erg grauw en op de een of andere manier staat me dat niet helemaal. Nou, deze, misschien worden jullie al beu. Ik heb hem de laatste paar filmpjes zo vaak laten zien. Hij is ook al lelijk aan het worden. De print is er aan het afgaan. Maar het doet natuurlijk niks af aan het product. Dit is ook gewoon een prachtige, prachtige highlighter. En welke ik nou mooi vind, naast deze. Ik vind het zo moeilijk. Deze is het. Eigenlijk kan ik gewoon niet kiezen. Ze zijn allebei gewoon geweldig mooi. En ik kan gewoon niet meer zonder deze highlighters. Dan deze van MAC. Dit is de MAC Mineralize Skin Finish in Lightscape. Dit is een highlighter. Ik weet eigenlijk niet of deze in de vaste collectie zit. Zo uit mijn hoofd. Maar wil je dus allemaal iets subtieler dan een gouden glans van de producten die ik jullie net liet zien, dan is deze ideaal. Zo op het oog lijkt het ook gewoon een, ja, een vrij simpel poedertje. Maar hij is ook erg mooi en geeft een heel mooi glansje. Dit is hem. Heel erg mooi. Geeft net wat extra's aan je make-up. En ik ben gek op de Mineralize Skin Finishes van MAC. En deze is zeker aan te raden. Deze kun je natuurlijk ook helemaal als all-over powder gebruiken. Maar dat wordt veel te shiny en te glimmend. Dan heb ik nog een budget highlighter. Die ik ook met heel veel liefde altijd gebruik. En in mijn top 5 staat. Dat is deze van Miura. Miura staat van Makeup Academy. Sinds kort is het bij een aantal kruidvaten in Nederland te koop. Als je hem ziet, echt een dikke vette aanrader. Hij kost echt maar een paar euro. En hij is prachtig. Hij heeft ook een prachtige glow. Deze heeft een beetje een... Zo zien jullie een parelachtige glans. Ik heb hem nu een jaar en ik gebruik hem ook met heel veel liefde en plezier. En dan als laatste. Nou is die top 5 trouwens niet in volgorde welke ik nou op 1 en welke ik nou op 5 zet. Het zijn gewoon 5 favoriete highlighters. Ik kan ook gewoon soms gewoon niet kiezen. Als laatste een vloeibare. Ik ben dus heel erg weg van vloeibare. Eén product, nou, dat is deze, de MAC Luster Drops. In de kleur Pink Rebel. Het is echt een heel multifunctioneel product. Je kunt het natuurlijk inderdaad als highlighter. Daar gebruiken we het meest voor. Maar je kunt het bijvoorbeeld ook in een look om die wenkbrauwbot te highlighten. Of mooi op je décolleté, op je schouders. Wat dan ook. Als de zon er dan opschijnt. Deze is prachtig. Het lijkt een heel klein flesje. Maar ik heb hem nu een aantal jaar. En is zo zuinig in gebruik. Hier zie je hem op mijn hand. En hij geeft zo'n mooi, geweldig mooie glans. En deze gaat ook niet... Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien. Hier heb ik hem uitgesmeerd. Deze gaat ook niet glijden of zo in de loop van de dag. Iets wat ik nog wel eens heb met vloeibare highlighters en dergelijke. Dat het allemaal too much wordt. En gewoon niet mooi. De een of andere disco bal. Wat heeft deze dus niet. Deze blijft goed op zijn plek zitten. En de glans is echt amazing. Hele grote aanrader. En eigenlijk is dit ook wel een van mijn holy grails. Dit waren ze dan mijn 5 favoriete highlighters. All time favorite highlighters van mij. Die ik... Gewoon echt met heel veel liefde gebruik. En die ik ook het vaakst gebruik. Nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vond je dit een leuke video? Dan graag duimpjes omhoog. Ik zit helemaal onder de highlighters met mijn vingers en mijn handen. Maakt ook niet uit. Ik ben ook benieuwd of jij altijd een highlighter gebruikt. Of gebruik je nooit een highlighter. Of vind je het gewoon verschrikkelijk. Laat het me weten hieronder in de comments. Vind ik hartstikke leuk. Ik zou het ook heel erg leuk vinden als je abonneert op mijn kanaal. Dankjewel daarvoor. En dan wens ik jullie nog een hele fijne dag. Ik hoop heel veel warm weer. En ik zie jullie snel weer in de volgende video. Doeg! Okay, I can do it the rest of the way. It's just a little touch of fate.